Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar het is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Welkom bij Omroep ZVL. Mijn naam is Nicole Wieme. Vandaag zijn we te gast in deze prachtige locatie die wel open is. Brasserie Anthony en Slijs. Maar ik ben hier niet zomaar. Ik heb een bijzondere gasten aan mijn tafel zitten. En wie zit er hier bij mij aan tafel? Ik ben Leonie de Groot. Leonie, vertel. Je hebt een bijzonder verhaal. Ja, ik kom vertellen over mijn leven met en daarna zonder stoma. Dat is heel indrukwekkend. Een Dat leven klopt. met en zonder stoma. Ja. Kan je daar iets meer over vertellen? Dat kan ik. Totdat ik, moet ik goed nadenken, 2021 was ik gewoon een gezonde jonge moeder, werkzaam in de zorg. En geen stoma, niks. En ik verzorgde stoma's bij mijn patiënten. En ik werd ziek. En ik werd dusdanig ziek dat er uiteindelijk een stoma is gekomen. De ziekte was colitis ulcerosa. Dat staat in de volksmond bekend als dikke darmontsteking, chronische dikke darmontsteking. En er zijn heel veel mensen die dat hebben en dat kan met medicijnen onder controle gebracht worden. Bij mij helaas niet. En ja, toen moest er iets gebeuren, want mijn darm was dusdanig ziek dat een gewoon leven zonder een stoma eigenlijk niet meer ging lukken. Dus ik heb toen een stoma gekregen en mijn hele dikke darm is eruit gehaald. Die colitis ulcerosa, wat waren toen jouw klachten? Want het is een moeilijk woord. Ja. En er zijn best wel kijkers die denken van, goh ja, wat is dat? Heb ik dan misschien ook dat moeilijke woord? Wat waren de tekenen? Ik zat 's nachts meer op de wc dan dat ik in bed lag. Ik had uiteindelijk ook bloedverlies. Ik had heel veel diarree, heel veel buikklachten. En ik ben in 2 weken tijd bijna 10 kilo afgevallen. Nou, dat is niet best. Nee. Dat was niet best, nee. En toen in het ziekenhuis ben ik opgenomen en medicatie gehad. En toen stabiliseerde het wel iets. Maar niet voldoende. En hoe was dat voor jou het moment toen ze zeiden, we gaan jouw dikke darm weghalen? Dikke darm, hè? Ja, dikke darm. En we gaan een stoma plaatsen. Dat moment zag ik natuurlijk al een klein beetje aankomen. Maar dat moment was echt voor mij echt wel afschuwelijk. Niet alleen voor mij, mijn man en mijn kinderen vonden dat ook wel heel spannend. Maar goed, ik ben verpleegkundige. Wat ik zeg, ik heb mensen met stoma verzorgd. Maar ja, nu was het ineens op mijn eigen lijf, in mijn eigen lijf, aan mijn eigen lijf. En dat was wel even heel anders schakelen en doen. Maar ik ben daar heel goed in begeleid in het ziekenhuis. En er is mee te leven. En ik kan me voorstellen, ik zie hier allerlei materiaal liggen. Ja. Kan je daar iets meer over vertellen? Want als ik Zeker. dit zie, als je dus niet tegen kleefpleisters kan, dan heb je al een probleem. Ja, nou hebben ze, er zijn heel veel verschillende soorten. Ik heb er hier een aantal liggen. Nu pak jij toevallig een tweedelig systeem. Dit plak je op je buik, want even in het kort gezegd, een stoma, de darm, dus mijn dunne darm, uiteinde van mijn dunne darm werd naar buiten gebracht op mijn buik. Dat noem je je stomaroosje. En daar komt dan de ontlasting of de urine, of als je urinestoma hebt, daar kom ik straks op terug. Dat is niet zo klein als dit gaatje. En je hebt hier dus een mal. Ja. Die kan je dan bij je roosje houden om te kijken hoe groot je stoma is. En dat kan je dan aftekenen op je zakje. En daar heb je hele mooie schaartjes voor. En dan knip je hem eigenlijk naar de vorm van jouw stoma. Eens kijken. Ja, naar deze vorm? Ja, de vorm want elke stoma heeft een andere vorm. Of is nooit helemaal synchroon iets. En dan heb je dat geknipt en dan haal je de beschermlaag eraf en dan plak je dat erop. Bij dit tweeledig systeem plak je alleen de ring en doe je daarna het zakje erop.
Oké. Het voordeel daarvan is dat je de plak, dus je kan je een aantal dagen tot een kleine week laten zitten. Dus de huid onder de plak geef je rust. En je kan de zak wanneer als nodig wisselen. Dus deze kan je meerdere dagen tot een week laten zitten. Terwijl bij een eendelig systeem, ik wisselde hem zelfs 2 keer per dag. Je meent het, Soms. Ja. Ja, en als ik lekkages had, ja, dan kwam ik soms wel aan 5 keer per dag. Ja, dan hoor je dat het een groot probleem is bij lekkages. Ja, En hoe lossen ze dat op? Ja, ik heb ook heel veel lekkages gehad. Ik heb daar met verpleegkundigen van Coloplast onder andere, maar ook van de stomavereniging en mijn stomaverpleegkundige uit het ziekenhuis, zijn wij allemaal dingen gaan uitproberen. Ik had eerst een platte zak, zoals ik dat dan even voor de mensen noem. Je hebt ook met een bolletje erop, dat noem je een convex. Ja, het zijn allemaal woorden, vergeet ze gelijk. Dit is de laatste die ik gebruikt heb. Dus ik had altijd een klein beetje een bobbel erop, zeg maar. Ik had best wel hij kwam best naar voren, mijn stoma. En ja, dit geeft dan een bepaalde druk dat zou goed moeten gaan. Maar ik had op een duur er pasta bij en ik had pasta ringen. En dat is allemaal om te zorgen dat die plak goed rondom je stoma, dat het afgesloten is. En dat je er dus mee kan zwemmen, mee kan douchen, mee naar de sauna kan, mee naar het strand hoe kan. Dan? Lost dat dan niet op? Nou ja, pleister kan je ook. Je hebt ook pleisters waarmee je het zwembad in kan gaan. Er zijn zoveel technologieën. Er zijn speciale plakken met honing erin. Honing is heel zacht voor de huid. Dus als jij heel erg een gevoelige huid hebt, kan je dat proberen. Dit is een hele dunne plak. Ja, het zijn allemaal natuurlijk medische materialen. En daar staat de technologie niet op stil. Nee. En zo ga je aldoende zoeken, wat is voor jou het beste materiaal? Deze was bijvoorbeeld heel flexibel. Deze is veel stugger. Nou, is het zo gemaakt dat als het warmer wordt, dat het wel wat meer naar je lichaam vormt. Maar ja, zoveel mensen, zoveel wensen, zoveel verschillende lichamen, zoveel verschillende stoma's. Je hebt een dikke darmstoma, je hebt een dunne darmstoma en je hebt een urinestoma. Een dikke darmstoma, daar komt de ontlasting, die heb ik nooit gehad, maar komt 1-2 keer op een dag en dat is wat dikker. Gewoon zoals mensen naar de wc gaan. Dat is geen zak die je open kan maken en het zakje dus kan legen. Oké, dat bestaat ook dus. Hebben, denk ik, vaker een tweedelig systeem van mijn zak is vol, ik doe er een nieuwe zak op. Een urinestoma heeft een kraantje. Dus die kan je af laten lopen in het toilet. Of als je 's nachts naar bed gaat, doen ze er een katheter aan. Waardoor de urine doorloopt naar een katheterzak. Heb je dan ook veel meer kans op infecties? Of? Ja, daar is mijn kennis te weinig van. Maar het is wel natuurlijk van belang dat je de bacteriën zoveel mogelijk buiten houdt. Dat wel. Ja. Maar ja, daar is mijn kennis niet ver genoeg voor. Maar ja, zo heb je hebt ook verschillende kleuren. Zwart. Dus je kan ook nog op een modieuze manier gaan ik kiezen. heb een vriendin die maakt voor elk zakje met een heel leuk stofje coverhoesjes. Dus die kan je over je stoma doen. En dan kan je het dus aanpassen aan je bikini of aan je pyjama of aan je kleding. Nou, dat is wel heel leuk. En Leonie, als je dus bijvoorbeeld iemand is wat zwaarder en je valt af. Kijken ze dan daar ook naar dat type stoma? Of? Ja, je stoma kan daardoor veranderen. En ja, het is het advies ook om gewoon wel elk jaar bij je stomaverpleegkundige op controle te gaan. Maar er zijn ook mensen die dat niet doen. Ja, het zit allemaal goed en ik heb goede materialen en ik heb nooit lekkages. Maar er zijn ook gewoon, ja, het advies is, ga gewoon 1 keer per jaar langs je stomaverpleegkundige om te kijken, zijn er nieuwe materialen die misschien beter voor je zijn? Of zijn er nog dingen die we kunnen bespreken, die we kunnen vermakkelijken? Hoe ging jouw omgeving, jouw familie ermee om toen jij je stoma kreeg? Je kinderen, je man, je leven verandert totaal. Ik was heel erg ziek. Ik heb denk ik 6 tot
10 ziekenhuisopnames gehad, waarvan de langste 6 weken, midden in de zomervakantie. Met 2 jonge kinderen was dat heel heftig en een man met een eigen zaak. Mijn schoonouders en mijn ouders stonden voor ons klaar. Onze kinderen die woonden daar door de weeks. De ene helft van de week bij mijn ouders, de andere helft bij mijn schoonouders. En in het weekend was mijn man weer thuis. Dus die zijn heel belangrijk geweest en die hebben heel dichtbij gestaan. Ja. Oh, heel fijn. Uit deze negatieve periode is er ook iets positiefs gekomen. Kan jij daar nog iets van vertellen? Ja, nou ja, ik heb heel veel mensen leren kennen, maar ik heb vooral mezelf heel erg leren kennen als altijd het positieve overal van zien. Ik heb me ingezet destijds om de taboe te doorbreken van de stoma's. Ja, dat is een taboe. Want er zit een taboe op. Mensen denken het stinkt, het is vies. Ja, er zit urine in. Ja, er zit poep in. Maar de technologie is, je ruikt je stoma niet. Ja, als je hem eraf haalt, ja, dan ruik je wat. Maar ja, als er gewoon iemand naar de wc gaat, ruikt het ook niet naar bloemetjes. Ja. Dus ja, ik heb daar altijd voor gestreden, omdat ik weet dat er ook heel veel mensen zich thuis opsluiten omdat ze een stoma hebben. En als je lekkages hebt, ga hulp zoeken. Ga een stoma-verpleegkundige opzoeken. Zoek lotgenoten op. Ga kijken of je ergens met mensen tot een andere oplossing kan komen. Want het hoeft niet lekkages. Ik heb ze ook gehad. En ik heb maar 15 maanden een stoma gehad. Dus uiteindelijk zijn mijn lekkages niet 100% opgelost. Maar ik weet dat het wel mogelijk is. Wat zou jij willen vertellen aan de mensen op dit moment nog die een stoma hebben of moeten krijgen? Heb je daar nog tips voor? Op het moment dat je weet dat er een stoma aankomt, ga je erin verdiepen. Ga je goed laten Hoe ga je verdiepen? Je kan heel veel bij de stomavereniging vinden. Je kan zelfs ook een online cursus doen, Sterk met Stoma. Dat heeft mij heel erg geholpen. En ja, vooral niet denken dat het vies is. Want dat is het niet. Het is misschien nog wel hygiënischer dan gewoon mensen die naar de wc gaan. Ja, dat denk ik wel, ja. Maar je moet alles heel precies doen. Ja. Maar na het leven met jouw stoma kwam er iets nieuws. Ja, ik had, zoals ik zeg, heel veel lekkages. En ik heb een hele eigenwijze darm die heel veel beweegt. Dus ik lag elke 2-3 maanden weer op de operatiekamer, omdat mijn darm zichzelf afsloot. Dus die was rondjes aan het draaien. En toen had ik gehoord, ook weer via internet, dat een pouch eventueel tot de opties, een pouch. Dan zou mijn stoma opgeheven kunnen worden. Dan even kort gezegd wordt je dunne darm naar je anus gelegd. Dan wordt er een soort sifonnetje gemaakt. Dat moet gaan fungeren als je endeldarm. En dan kan je weer normaal naar de wc. Met als kanttekening, ik heb geen dikke darm, dus ik heb altijd diarree. Dus ik zal vaker dan een gewoon mens naar de wc moeten. Maar in principe heb je dan weer je leven terug eigenlijk, zonder stoma. En dan heb je je leven terug, zonder stoma. Maar ik neem aan, hoe gaat dat met die wond? Die wond gaat terug dicht? Nou, ik vond het ook heel spannend. Het is ook niet voor iedereen weggelegd, een pouch. Sowieso, als je Crohn hebt, kan dat niet. En Crohn, dat is eigenlijk een broertje van colitis. Alleen de ziekte van Crohn is van mond tot kont, zo zeggen ze wel eens in de volksmond. Dus door heel je spijsverteringskanaal kan je dan problemen hebben. En dat is de reden dat mensen met Crohn geen pouch kunnen krijgen, omdat je dan de problemen, die blijf je houden. Dat gaat geen oplossing bieden. Bij mij is mijn dikke darm eruit gehaald, dus mijn colitis ulcerosa, mijn chronische dikke darmontsteking, is daarmee weg. En mijn sluitspier was nog goed. Oké. Dus bij jongere mensen zullen ze het eerder proberen dan bij iemand van 75, 80. Omdat hoe ouder je wordt, de sluitspier ook minder wordt. Gaan ze dan toch een pouch aanleggen, heb je kans op incontinentie.
Want dan kan je de diarree niet ophouden. En ik denk ook wel, het is niet zomaar een operatie. Nee. Je bent best wel uren onder zeil. Ik ben ruim 6 uur onder zeil geweest. En ik wist niet van tevoren of het ging lukken. Want dat kunnen ze dus niet van tevoren zeggen. Dat bekijken ze echt op de operatietafel. En dan dus word je dat wakker. Is gewoon nog een groot vraagteken. Ja. Ik had ook gewoon mijn stoma-materiaal voor 10 dagen mee, omdat ik niet wist of mijn operatie zou slagen. Ja, goed, ik ben wakker geworden zonder stoma. En hoe ziet die wond eruit? Ja, het is bijna een aardappelzak die dichtgetrokken is. Zo zag het er bij mij uit. En ja, uiteindelijk lost die hechting op. En ja, je hebt een litteken op je buik, maar je stoma is weg. Dat is wel heel verademing, denk ik. Dat je zo dat we je door het leven kan gaan zonder stoma. Ja. En het is mogelijk. Ja, nou, het leven met de stoma is ook zeker mogelijk en heb ik geprobeerd. Maar mijn darm was gewoon heel actief. Dus ja, voor mij was een pouch een goede uitkomst. Leonie, mochten nou na deze uitzending nog vragen komen, waar kunnen de mensen dan terecht? Sowieso bij de stoma-vereniging. Ga opzoeken stoma-vereniging, sterk met stoma, Coloplast. Het zijn zomaar 3 dingen die ik opnoem waar je gewoon heel veel informatie kan opzoeken. Stoma-vereniging kan je ook in contact brengen met lotgenoten die oftewel in dezelfde leeftijd zijn of dezelfde stoma hebben. Of net waar jij behoefte aan hebt. Maar ja, dat zijn wel de beginpunten waar ik de mensen advies zou geven van neem daar contact mee op. En ik vind jou zeker een ambassadeur van de stoma-vereniging. Mag ik dat zeggen? Ja, dat mag. Maar je kan het super uitleggen. Ja, dat mag. Ze weten me te vinden van de stoma-vereniging, laat ik het zo zeggen. Ja? Dan laat me het gewoon via de stoma-vereniging lopen? Ja, dat vind mag. je dat best? Ja, vind ik helemaal prima. Ja. Oké. Nou, dan wil ik de kijkers heel veel kijkplezier wensen en een fijne dag. En mocht er eventueel vragen zijn, je kan bij Leonie terecht en bij de stoma-vereniging. Dankjewel en tot de volgende keer.